Ik ben grootst op Friesland, omdat wij gewoon speciaal zijn. Gaasland is gewoon perfect. Alles is nodig best om lekker te kunnen leven, dat heeft hier. Ik volg het Kadiel Friesk omdat ik heel graag nog Gever Friesk wil leren, want ik spreek zelf Gaasters. En wij zijn kunnen, wij zijn schuilen. Ik ben ook horenklanken die wij broeken hier in Gaasland. Meesten die kennen wel eens denken dat ik net zo aardig ben, omdat ik net altijd aardig zeg. Maar dat meesten niet beter leren kennen, dan weten ze wel dat ik heel aardig ben, dat ik een heel groot hart heb. Ik wil later een eigen dagbesteding hebben hier in Omkrieten. Terwijl ik vind dat er hier te weinig aandacht aan besteed wordt. Je ging al te vroeg hè, met dat ding. Om het ervoor te zwijgen dat ze een praktisch beroep kunnen studeren en dat ze dat later kunnen uitoefenen. Ik ben Tinus Maus. Ik zit op sociaal werk en mbo Fjouwer en ik doe het Kadiel Friesk.